Goedenavond. Wat een heftig verhaal. Ja, ja, ja. En vooral als ik naar het filmpje kijk, dan wordt het even nog heftig. Ja, dat snap ik heel goed. Heb jij het idee dat je vanavond, hè, dan zing je een lied, heb jij het idee dat je dan je emoties erin kan stoppen? Ja, kijk, want het is echt een... de tekst zegt het ook. Tenminste, het liedje dat ik ga zingen is van Gordon. Daar kon ik maar even bij zijn. En dan gaat het ook over van... ik had ook nog veel vragen en zo. En hij is zeg maar de eerste in mijn leven die dichtbij mij stond, die ik kwijt ben geraakt. Het is niet zo dat hij ziek was. Daar kan je er nog op voorbereiden, maar hij is gewoon doodgeschoten. En het is niet niks. En dit nummer wil ik vertalen naar vriendschap. Nou, lieve Kevin, ik wens je ontzettend veel succes. Dankjewel. En wat je er ook gebeurt... Wil je een slokje water? Ik zie het, hè? Hij zit helemaal te snikken. Wil jij het brengen? Het ja, natuurlijk. Ik heb hakken aan. Ja, ja, mijn broek is ook niet strak, of zo. Alsjeblieft, mijn broek is nou... Ja? Lieve Kevin, wat er ook gebeurt vanavond, of je nou wordt gedrukt of niet, ik weet zeker dat hij heel trots op je zou zijn. Succes. Dank je wel. Kon ik nog maar bij je zijn? Kon ik nog maar even met je delen? Niet zuiver. Nee. Wat zo gewoon lijkt voor zoveel. Zolang het er maar is. Ja, hij is nog heel emotioneel, denk ik. Dat zit hem nog echt. Was je nog maar even hier? Het is geen makkelijk nummer. Nee. Kom ik nog maar even met je praten, zoals we vroeger uren zaten. Oh, was het nog maar zo. Nou, kom maar zingen, huppakee. Kom ik maar even bij je zijn. Nou zit hij erin, huppakee, kijk. Ik wil nog zo. Vragen, wat doet het ongelooflijk veel? Je hoort veel emotie bij hem, hè? Veel emotie, ja. Sinds na die tijd denk ik alleen aan wat ik kom op die aanvraag. Nee, ik ga toch wegtrekken. Nee. Voor jou. Jammer, hoor, jammer. Wauw, We zitten nog. En terecht. Maar terecht. Als Frans niet had gedrukt, dan had ik gedrukt. Want ik vind niet dat je hier met helemaal lege handen naar huis mag gaan. Als je jezelf zo kwetsbaar opstelt. Ik denk dat je heel erg trots mag zijn. Super heftig om met veel emotie, daar gaat je keel vaak dicht zitten, hier te gaan staan. Maar ik had die hoge toon echt even niet zien aankomen. Ik kon me niet voorstellen dat jij dat kon raken met die emotie. Dus petje af, heel goed gedaan. En beschouw dit echt niet als een verlies, maar als een winst. Het was een hele mooie in memoriam. Dank je wel. Kevin, ik heb gedrukt. Ik vond dat je het erg goed zong. En ik denk dat je absoluut moet doorgaan met zingen. Ik hoop je een keer tegen te komen in een kroeg bij jou in de buurt. Dank je wel. Dank je wel. Talent. Oh. Goed gedaan, hoor. Het kwam er niet meer uit, hè? Nee. Oh, dat was ook zo laag in het begin. Ja. Heb je het gedaan? Maar goed, jongen. Ja, goed zo. Kom, kussen. Kussen, ja. Goed gedaan, maat. Het kwam er niet uit zoals ik het zou willen, maar... Nee, je kan beter. Ja. Mag je bedanken voor je deelname? Dank je wel. Je was een fijne kandidaat. En dit zootje? Nee. Mag je ook nog een kus geven? Ga je mij kussen? Ja, ik mag je kussen. Wat kijk de kans, hè? Dat is wel eens mee.